Ik ben Sas van Essen. Ik werk bij Incentro Automation als sales manager. En ik ga een kickboxwedstrijd doen. Niet alleen maar trainen, maar ik wil het ook gewoon voor het echt een keer doen. Ik wil gewoon winnen. Ik ben nogal competitief en ik wil gewoon graag alles goed kunnen. En als ik iets niet goed kan, dan vind ik het niet meer leuk. Rick, dat is zeg maar een beetje degene waarmee ik crossfit training doe. Ik volg gewoon altijd wat hij zegt. Hij doet altijd dan, zoals je moet nu dit doen. En dan ga ik dat gewoon doen. En bijvoorbeeld met slees aan het duwen en zandzakken vasthouden en daarmee lopen en zo. En het put je gewoon heel erg uit. En dat maakt ook wel dat ik het heel leuk vond. Ik kon gewoon zoveel energie daarin kwijt. Dat ik gewoon even fysiek iets kan doen, waardoor ik mijn hersenen even uitzet. Ik ben op een gegeven moment gaan reizen. Toen ben ik nog een tijdje naar Thailand geweest. Daar heb ik ook weer Muay Thai gedaan. En dat vond ik superleuk. Toen dacht ik, ik wil dit ooit een keer terugkomen en dan echt een wedstrijd daar gaan doen. Ja, die mannen die hebben allemaal 200-300 gevechten gedaan. Die zijn zo goed in alle soorten sport, zeg maar, in ieder geval vechtsport. Dus je maakt gewoon geen schijn van kans als je tegen ze staat. Zij zien dat niet echt als pijn of zo. Dat is gewoon een spel. Alleen, ja, je moet wel bijkomen daarna. Maar aan de andere kant, kijk, hoeveel mensen die voetballen hebben niet wel helemaal knieën die kapot zijn. Of hardlopers die ook gewoon niet meer kunnen lopen na hun 50ste. Of, ja, over iedere sport zit toch risico's. Ik wilde gewoon een week fulltime trainen, dat heb ik toen gedaan en dat smaakte gewoon meteen naar meer. Ik had voor de training tegen die hoofdtrainer gezegd van joh, ik wil graag een wedstrijd inplannen. En hij zei, natuurlijk, dat kan, ik ga het voor je inplannen. Toen uiteindelijk dat gevecht ingepland en ik heb zoveel getraind, echt gewoon helemaal tot het gaatje gegaan. Maar er scheurde iets in mijn kuit tijdens een training. Echt 2 weken voor mijn gevecht. En toen was het klaar. Dus daarom wil ik het ook nog wel heel graag een keertje doen. Kickboksen is gewoon een hele fijne manier om even alles eruit te laten. Mijn techniek is redelijk goed. Ik vind het ook wel bij me passen, weet je wel. Ik had het eigenlijk gewoon veel eerder moeten doen. Dat ik het gewoon van jongs af aan gewoon... Mijn vader vindt het pop niet fijn hoor, dus die denkt echt... Ik ben heel blij dat je het vanaf jongs af aan niet hebt gedaan. Hij heeft daar gewoon niks mee. Maar hij komt wel kijken. Ik weet niet wat ze doet. Alleen een wedstrijd heb ik nog nooit gezien. Dus dat wordt wel heel apart. Om dat mee te maken. Je gaat wel kijken, toch? Tuurlijk ga ik kijken. Dit zijn die oude kampioenen van. Ja, en hier heb je Rick Zinkeldam. Dennis, mijn trainer. Melvin
Patrick. Ik kan zo om lachen. En met Robin Dessels. En met Dennis Rock op het achtergrond. Alleen mijn hoofd heeft hij erop gezet. Ja, hij stuurt altijd voice memo's. Luister even. Hoe is het, meisjes? Ja, ik ga eerst kijken wat we kunnen gaan doen. Weet je, je gaat komen en gaan we praten. Dan kunnen we kijken wat we in elkaar kunnen zetten. Hey, tijd om te trainen. Lang. Dubbel. Lang. Gewoon bijhouden. Dat is alles. Alles is bijhouden. Als je je vrouw niet bijhoudt, dan gaat ze ook bij je weg. Weet je wel? Maar ze blijven allemaal bij mij. Hey. Hey. Maar uiteindelijk gaat het erom van hoe reageer je op het moment dat je in de ring staat en iemand anders tegen je over je hebt en er is heel veel spanning. En ik heb nu nog zoiets van, oké, niet te spannend vinden. Maar ik vind het wel leuk dat iedereen ook gewoon, zeg maar, er zijn al vet veel mensen die zeggen, ja, we komen echt kijken, we gaan het echt zien. Dat maakt het ook wel leuker. Dan denk ik, oké, ik wil het gewoon doen. Ik denk dat ik gewoon echt achter ga komen van hoe ga ik met die druk om. Ik roep namelijk al 2 jaar dat ik dit een keer ga doen, maar ik doe het de hele tijd niet. En nu moet ik wel. Ik ga morgen bellen om te horen. En dan kunnen hun me zeggen of jij kan vechten of in september, of in oktober, of in november. Wil je wel in september laten vechten? Waarom niet? Nou, dit moet er allemaal nog af, hè? Hey, dat ligt aan jou. Ik heb het doel even aangepast, want het was 80 kilo en ik mocht het nog wijzigen, dus nu hebben we er 82 kilo nog. Oké, dus dat is ook een gewichtsgroep. Nou, wat je afspreekt is dus dat je tegen de andere partij zegt, ik zorg ervoor dat ik minder dan 82 kilo weeg. Oh ja, oké. En dan zegt diegene dat dus ook. Dus dan kan het zijn dat ik straks 80 kilo weeg en tegen iemand vecht die minimaal, of die maximaal 82 kilo weegt. Oké. Dus waar we naartoe gaan nu is dan even die 82. Ja. Ja. Zie je, dit heb ik iedere keer, maar het kan wel zijn dat ik morgen dan weer afgevallen ben. Dit moet er allemaal nog af, hè? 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 Vies yoghurt. Dit heb ik heel lekker gemaakt. Dit is echt niet lekker. Ik dacht echt dat het best wel lekker ging zijn. Wat is de datum? Ik verkoop dus digitale robots. Ik had contact met een detacheerder en zij hadden deze functie. In dat gesprek werd ook gevraagd van, goh, hoe werk je samen met een ander? Weet je, wat voor types ga je slecht mee? Dus dan heb ik gezegd van, ja, nou ja, van die kleinzerige types, daar ga ik niet zo lekker mee. En toen toen ik het zei, dacht ik echt, oh, ik ben veel te veel mezelf. Ik heb echt dingen gezegd, weet je, dat is helemaal niet handig om dat te gaan zeggen in een sollicitatie. Maar toen moesten zij heel hard lachen. Toen zei ze, oh, maar dan gaat het wel goed komen. Maar nu ben je weer die zeiker die dan weer in die thread gaat zitten hangen. Dus En wil dat dan doorbreken. ik hang lekker. Dus toen mocht ik ook komen. Ja, zitten we alweer bijna een jaar.
voor mij puur was nu het doel om te kijken hoe doe jij het en hoe ga je aan de slag met het advies wat ik heb gestuurd. En daarin was dus best wel veel de koolhydraten een beetje beperken. Ja. Voor mij was het eigenlijk al best wel dat ik hier content over was, want ik dacht, nou, ik heb uiteindelijk nog best wel goed gegeten, terwijl normaal zou ik nu gewoon echt de hele borrelplank opeten. Ja. Dat heb ik nu niet gelukkig gedaan. Ja, ik denk voor nu even goed om te kijken hoe het lichaam in ieder geval de afgelopen week heeft gereageerd. Ja. Dus even te checken op de weegschaal waar we nu staan. We stonden op 12 juli op 88,5. Ja. Kijk! Yes! 85,2. Als je gaat sparren, als je stopt, of in ieder geval zeg maar jij stopt met aanvallen, dan word je gewoon gepakt. Dus je kan niet stoppen. Dat vind ik ook leuk. I was doing like a fake fight, just like a test fight with this guy. He was really big, and then he punched me, and he punched me like here, and then I was KO'd. Okay. So then afterwards, I was just like crying, feeling sad, and I felt like I can never do this. It's just your mind. Just sometimes your mind is weak, you know, for training. Sometimes you think, oh, I'm so I don't want to do this anymore. It's normal. That's a reaction from a human. That's normal for people. Now it's like no snacks, no drinks, no food. No. Still. Je komt wat dichter bij je emoties. Althans, dat is voor mij zo. Ja, omdat ik het normaal altijd heel erg wegstop. En dan tijdens zo'n sessie, dan is het gewoon even, gooi je het gewoon even allemaal uit. Het is vaak gewoon een beetje een mentaal spel. Omdat je zo fysiek bezig bent, dat het ook soms echt wel iets triggert in mij. Waardoor ik bijvoorbeeld in één keer, als ik een verkeerde klap krijg, dat ik wel een keer in huilen uitbarst, omdat het gewoon niet gaat of zo. Ja, ik weet niet zo goed wat ik doe op zo'n moment. Ik ben ook heel erg bang dat ik straks in één keer daar sta en dan gewoon verstijf. Als ik het nu gewoon train, door die verzuring heen, dan is het tijdens de wedstrijd, ben je er gewoon aan gewend. Dus nu moet je gewoon, als ik nu doorga, dan is het maar de vraag of zij zou doorgaan. Dus als ik meer doe, dan ben ik beter dan dat zij is. Althans, dat denk ik dan in mijn hoofd. Wie weet is zij wel vet goed, dat kan natuurlijk ook. Ik weet eigenlijk helemaal niet wat die ander denkt. Ik hoop gewoon dat ze heel klein is. En dik. Serious shit. Vanaf nu is het nog 15 uur totdat ik me moet wegen voor het gevecht. Dat betekent vanaf nu niet meer drinken. Wish me luck! Dus here we go. Lekker het gewicht eraf zweten. Hi. Moet het uit? Ja, doe maar even. Eerst, ja, schoenen sowieso. Eens kijken of je gewicht bent met je kleren aan. Ik wil liever niet dat je zit. Sascha. Staan. Gewicht, top. Zo. Te licht. Deze. Ja, morgen, toegang. Ja.
Je ziet gewoon dat je een bepaald respect hebt onderling op het moment dat je eenmaal die ring instapt. Je weet allemaal dat je wel een aanloop daar naartoe hebt gehad om te trainen. Je weet allemaal dat je sowieso je gewicht hebt gehaald. Ja, het komt daar zoveel bij kijken. Hè? Voor mij is dat wel zo. Als ik daar mag staan, als ik dat red. Want de vorige keer heb ik dat nu natuurlijk niet eens gered. Dat zou ik het ergst vinden als ik er niet in kan komen. En wat er dan daarna gebeurt. Ja, dat is gewoon allemaal extra winst. Voor de volgende partij graag klaarmaken. We gaan ons opmaken voor de eerste. Hoogtrap, sport is! Omhoog! Omhoog! Wegstappen! Wegstappen! Hoogtrap is! Ga erop! Ga erop! Yes! Omhoog! Afstand! 2 trappen! Hey! Hier zit de uitvoering! Kijken! Handen hoog, mooi! Handen hoog! Trappen naar droog! Trappen naar droog! Hey! Handen hoog, mooi! Ja! Nog een keer! Nog een keer! Trapstoot! Trapstoot naar droog! Drop! Niet stonden! Stop! Helpen zij we gaan ons opmaken voor ronde nummer 2. Links, rechts, ja, die trap en hoogtrap. Hey! Hey! Afbouw erin, binnen, ja! Coach, graag zitten, dank u wel. Coach, graag zitten. Hey! Links, rechts, wat op het midden, hoor. Je moet niet verkoren. Ja! Rechts, rechts, hey! Allemaal, allemaal! We gaan ons opmaken voor de derde en laatste ronde, beste mensen. En we hebben nog 1 keer kans op de Ik denk dat ik alsnog best wel beurs ben. Maar ik denk dat je gewoon zo gehyped bent dat je dan dat niet eens meer echt voelt en dat je dan gewoon super blij bent en dan daarna een beetje tot rust komt. De adrenaline is weg. Dan denk ik dat het zeer voelt, maar wel voldaan. Ja, lieve mensen, geef ze nog 1 keer in de tafelapplaus. De winnares van deze partij, zij komt uit de blauwhoek.